Hallo allemaal, ik ben Gerard de Wit en samen met mijn vrouw Janneke en onze kinderen wonen wij in Schwerin-Lankow. Dat ligt in het noordoosten van Duitsland. In deze wijk, een achterstandswijk, wonen veel gebroken gezinnen. Is er veel armoede, ook veel sociale armoede. En weet bijna niemand meer wie Jezus is, wie God is. Laatst sprak ik de moeder van een klasgenoot en die zei, joh, jij werkt toch in de kerk? Moet jij daar ook wel eens presenteren of zo? Wat doen jullie daar eigenlijk? En dat is eigenlijk een beetje typerend. Veel mensen weten helemaal niet wat er gebeurt in de kerkdienst. Ze weten niet wie Jezus is. Ze weten weinig over de christelijke begrippen. En dat betekent dat wij moeten gaan nadenken, hoe gaan wij nou het evangelie op zo'n manier brengen dat de mensen het hier kunnen begrijpen? Wat is de taal van hier? We moeten letterlijk het evangelie vertalen. Wat heeft het nu nog te zeggen voor de mensen in deze omgeving? En dat is ontzettend interessant. Daar krijg je hele leuke gesprekken van. En je moet zelf ook weer heel goed gaan nadenken. Ja, wat geloof ik eigenlijk? En wat betekent dat eigenlijk? Je moet er zelf echt weer induiken. En het opnieuw met woorden van nu gaan zeggen. Nou, dat is ontzettend leuk. En dat is ontzettend spannend. En soms ook wel confronterend. En dat maakt dit werk wel heel erg boeiend. Je komt heel veel interessante mensen tegen. Je bouwt relaties op. En daarom ben ik ontzettend blij dat ik hier woon. En dat ik hier werk. En als je nou denkt, hey, zendingswerk, misschien is het ook wel wat voor mij. Ga dan even naar de website van de GCB. Of bel op en vraag gewoon even een vrijblijvend gesprek aan. Zo hebben wij dat ook gedaan. En wie weet worden we collega's. Zou leuk zijn. Groetjes. Doei.